De spelers van Cambuur hebben van de man op een bijzonder plak haar uittraining dien. Het tijdelijk gasveld op het Oudehuister Tjerkhof in Ljout. Cambuur won juster jong met 2-0 van Heracles Almelo. Het veld is de deadline van de Oudehoutpartij die te juster verkeerd is. Ja, dat is prachtig om te zien. Dan komt alles samen wat er in zo'n stad is. Waar we gisteren hikaast. Gisteravond Cambuur die 3 punten pakt tegen Heracles. En dan als felicitatie naar ons toe voor onze 100 jaar Oldenhovendag hier een uitlooptraining even komen te doen. De fans vinden het prachtig om haar idolen van zat dichtbij te zien. Hey Jo, zit er wat mooi op? Ja, zeker wel. Een mooie plaats hier met de Oldenhoven op de achtergrond. Kan niet beter. We waren er gisteravond ook bij. We gaan naar alle wedstrijden. Het is wel thuis als uit. En ik ben hartstikke trots op een club. Ze doen het geweldig. Ze staan in het linker rijtje. Dus ik ben heel erg blij. Het is de kans om handtekens te vregen en met de spelers op een foto te gaan. Met wie ging jij net op de foto? Ritsmaier. En hoe is dat? Cool. Ja, voor hen is het zeker leuk, maar ook voor ons contact met de supporters is ook heel belangrijk voor de club. En het is wel een mooi event, ja. Kijk, mooi gezicht hè. En ook zeer verrassend dat er nog zoveel mensen zijn hier. Hè. Prachtig is dat hè. Wat staat hier? Misschien 300-400 man. Ja, dat is hartstikke leuk is dat. Dat is mooi. Dat geeft ook aan hoe de club leeft denk ik in Leeuwarden nu. Dat is wel leuk eigenlijk. Het is weer eens wat anders hè. En we kwamen hier aan, toen was er nog niemand. Toen dacht ik dat het een aardige miskleun werd, maar het is aardig volgelopen. Dus, ja. Er komen veel mensen op af hè? Ja, we doen het goed hè, dus dan komt er automatisch veel publiek. Dit kan wel weer eens. Ja, wat mij betreft wel ja. Als we maar blijven winnen en dan hierheen moeten om uitlopen, dan vind ik het altijd goed.